Bij Louis van Gaal op de tribune begint Ares ons zijn tweede wedstrijd van het seizoen. Maar de wetenschap dat de Leeuwers altijd weer opvallen kunnen op een sterke Amerikaan. Vrienden weekend nog goed voor 30 punten, Lance Jeter. De Grazers beginnen goed onder de wedstrijd, hebben vastsprong genomen in het eerste kwart van 24-15. Maar Ares komt goed weer waarom in die tweede periode. Deze 3 punten is daar het bewijs van Garrett Punch. Ze komen zelfs maar 1 puntje voor in de tweede periode, 32-31. Maar toch gaan de Grazers met een vastsprong, een grote vastsprong. De rest in Trodisse toch wel een beetje pijnlijke buzzerbieter van Duriso. Is de rest dan 46-38. En ik in het begin van die tweede helft binnen de Flames, de Casterra Flames, nog altijd een betere ploeg. McCleary hier, maar de vrije assist van Duriso 64-53. Maar Ares knokt hem weer om. Deze 3 punten van Garrett Punch is het begin van een vrije fase. 68 is dan de stand. En Fontenay, de rebound van diezelfde Punch. De fast break. Hij shot aan de linkerkant. Lance Jeter en die komt ik maar een 3 punten. En dus is daar in de vastsprong. Martini Plaza wordt stadig onstil. 21 de vastsprong van de Leeuwers. En het god wordt zelfs nog groter. En door deze 3 punten van Punch wordt het 28-22 in de vierde periode. Maar de Grazers knokken hadden we weer om. Balverlies aan de kant van Ares. En via Duriso nu uiteindelijk Westby de score. 26-28, 2 puntjes verschil. En we komen echt in de eindfase van de wedstrijd. Dit is een fout die de maken wordt op Adako. 2 vrije worpen maar die nemen. En hij smiet ze er alle 2 in. Het god is dan 3 punten, maar nog een lietse 2 minuten te gaan. 80-70 voor Ares. Maar dan David Bell. Ze is maar de Lance Jeter van Grace. Maar een 3 punten. En dus 80-80. Maar nog oorlog minuut te gaan. Het wordt verschrikkelijk spannend in die eindfase van deze wedstrijd. Hier Dawson, maar balverlies. En dan kan Grace eruit komen. Maar ik dat misleid. Die steelkunstjeren die het net aanmaakt. Dus kunnen de Grazers het ik net echt die werkmaatje in deze wedstrijd. Hier Lance Jeter knokken voor de bal. Maar hij houdt balbezit. Gaat dan richting de basket. En scoort net. Maar krijgt wel een fout mooi. En dus 2 vrije worpen voor Lance Jeter. Hij mist de eerste. En dus nog heel te staan van 80-80. De tweede gaat erin. Dus 81-80 voor Ares. En ik Grace mij daarna 2 vrije worpen nemen. De eerste die is er al ingang. En dan de tweede. Die wordt mist. Dus 81 scoren. Nog 46 seconden op een scoreklok. Balbezit voor Ares. Maar Lance Jeter. Ziekje naar de vrije man. Die vindt er. Bij Chitwood. Maar die mist. En dan wordt het heel spannend. Want dan kan Grace maar nog 24 seconden te gaan het aanmaatje. Ze nemen de tierte voor. Balbezit van David Bell. Lid de scoreklok maar even van tikje. Dan kan ze misschien die werkmaatje in die laatste seconde. Er wordt een fout op David Bell maken. En dus maar nog een dikke 2 seconden op een shotklok. 2 vrije worpen. De eerste die gaat erin. En dus 82-81. De tweede van David Bell. En ik die gaat erin. Nog 2 seconden. En vot een time-out die er onvregen wordt door coach Erik Braal. Dat betekent dat Ares de bal op eigen helte uitnemen mag. En Sil beziekje wat het waan om die achterstand van 2 punten. De bal is bij Garrett Punch. Hij keert naar Lance Jeter. En dan wordt er een fout op hem maken. En de vraag is dan, wie dit een 3-puntspoging of net? Dus kies je op de boord van net. Nee, 2 vrije worpen voor Ares. En net 3. Spelers bent er net mee eens. Maar goed, Ares had nog de kans om wat het waan om die achterstand van 2 punten. 83-81. Komt er nog een verlenging of net? Hij mat ze er alle 2 ingooien. Deze Lance Jeter. Van 2400 taskagers. De druk op de schouders bij Lance Jeter. De eerste gaat erin. 83-82. Als deze laatste drukking gaat, dan komt er dus een verlenging. Geen er maar onsteen. Haast 2400 taskagers. Die wollen was stoot deze er net ingooist. Lance Jeter. Maar hij gaat er dus net in. En dus gaat de oerwinning naar de Grazers. Casterra Flames wint met 83-82 van de Leeuwers. Maar deze ploeg had haar weer goed zien litten. De droeven zijn zoer, maar Ares draait mij in de top van de Eredivisie.